De politie zet grut in op het vinden van een jeder inwoner van de Harkema, die al een tal dagen zocht wordt, onder oren voor het gijzeling van een inwoner van Meppel. De man sloeg juster op Benita, die mij een vrouw, ze zou naar een shitpartij een gezin in Enschede gijzelen hebben. De naiden zit naar Duitsland. De Duitse politie is daarom nou belutsen bij de ziektocht. Bewoners van het stadium De Vogelaarwieken, liek als Heegterp Skieringen in Ljouwert, binnen zoener als bewoners van Oren Achterstandswieken. Dat stelt Karin Stronks van het AMC in Amsterdam. De economische crisis het tastlijn in probleembuurten, maar minder hut in de Vogelaarwieken. De geestelijke zoens is daar zelfs beter worden. Een keerphoes in Friesland kost in januari goed 170.000 euro. Dat blijkt uit de gegevens van het kadaster. De keerphuizen in Friesland zijn daarmee de op één na goedkoopste van Nederland. Alleen in Greensland moest voor een keerphoes nog minder betalen worden. Frieske huizen binnen het Aronier 9% duurder worden. Joen droeg, vannacht kans op een bui en het werd 4 graden. Morgen een droege dag, bewolkt, al krijgt het watergebied de zinnen nog wel even te zien. Het wordt een graad als 9 en er zit een matige en vrij krachtige zuidwestenwind.